ONS Snits neemt het Joet in de topklasse op in de nummer 14 Noordwijk. Zelfs is ONS Snits op dit tijd de nummer 12, de debutant in de topklasse tot aardig mooi. En verraste vrienden weekend toch een oerwinning op de koprinner, Capelle. Grutteman aan de kant van ONS Snits weer toe, maar 2 doelpunten, Curti González. Bij de ploegen binnen in de eerste helft onder Colwegen. Echt spectaculair is het nog net. Nauwelijks kansen voor beide ploegen. En dit is misschien wel de grootste voor ONS Snits. 4 minuten voor de rest het schot van Curti González. Maar hij geeft Jonken de goal. Kans komt er ook nog voor Noordwijk. Onval gaat over de linkerkant via Fauzi. Luidt de bal dan weer waarom. Dan luidt er wat romte voor een schot. Het komt er ik. De redding is er al van keeper Landlust. Die tweede distantie kind Fauzi er krijgt net bij. Gelukkig voor ONS. Tweede helft begint ONS beter om de wedstrijd. De kansen die komen er ik. Curti González jaren. En dit is op de laatste boet speel, maar hij zit er wel in. Tjisse Kerkstra maakt het 1-0 vastsprong. En hij is op basis van die tweede helft vertien ik. Maar een geweldig grote kans. Ik van Noordwijk. Hier de kopbal. Maar hij gaat Jonken. Ongelooflijk eigenlijk. Een geweldige kans van Noordwijk, maar hij gaat er net in. Maar ONS is beter. Gaat ik vol op de onval. Hier komt ik een kans. Noordmans die maakt er eigenlijk in. En dan Tjisse Kerkstra. Hij zit hem oer. Ongelooflijk eigenlijk dat hij hem oer zit. En dat zul je benam in de verhelling. Hier Jacob Noordmans. Goeie actie. Die maakt er eigenlijk al in. Mooie redding. En dan Tjisse Kerkstra. Die maakt er toch minimaal op de goal. Dat gaat hij dus net. En dus nog altijd een 1-0 die vastsprong. Dan in blessuretijd. Noordwijk gaat op de onval. Carson krijgt ze net. Maar ONS wol. En Matthij Rozenburg maakt het mij een hele klopke het aan. En zo wint ONS met 2-0. En dat is het goed mooi in de topklasse. Nou ja, dat is van tevoren een hoop erop. Hè. En als wij willen erin blijven en dan heeft ze gauw mogelijk een soort punten nodig. Ja, en dit is voor de jongens hartstikke mooi. En volgende week is een bekerwin gaan, dan geven we naar Blauw-Wita. Nou, en ik is met een hartstikke goed gevoel heen en dat is wel heel mooi.